En je ziet het, Jokes is begonnen aan een optocht en vooraan in de optocht zit altijd de ceremoniemeester. Dat is in dit geval Bram Holla. Bram die zorgt ervoor dat iedereen in Venlo weet dat de optocht eraan komt. Want dat is een beetje de functie op dit moment van de ceremoniemeester. Die vertelt aan iedereen, mensen, blijf vooral staan, want de optocht komt eraan. En door gaat het inderdaad hier. Nu komt we echt voorbij. Hij kijkt naar iedereen, hij zwaait naar iedereen. Jong en oud zit al voorbij op de koets. Door meteen achteraan ziet je de vrienden van Jokes. Die zijn in 1997 opgericht bij het 14 keer 11 jeugd bestaan van Jokes. Het doel van deze mensen is dat ze de Venlose Vastelovend en Jokes financieel ondersteunen. Zij zijn ook eigenaar van het Jokespand aan de burgemeester Conradstraat, waar ze al die prachtige koetsen hebben gestald en ook voor de decorstukken staan die ze bijvoorbeeld op de Hofbal wel eens zien. En in dat pand ontstaan ook af en toe de mooiste ideeën. Intussen wappert er af en toe een vlag in beeld en dat is van de groep een kwestie van geduld. Zij hebben als motto Azteken Trammeland in het Limburgse land. En ze hebben nog een ek ingestudeerd wie je kunt zien. Het is een jonge wagenbouwersgroep die elk jaar met veel plezier meedoet aan de optocht in Venlo. Dit keer al voor de 4e keer en ze gaan de Azteekse sferen brengen in de stad. En dat doen ze met een hoop trammeland en natuurlijk met uw danske. En deze groep voor het motto nog een keer opsteekt. En voor het opperhoofd uitgepelde ogen toekijken of het allemaal wel goed gaat door vuur aan bij die Azteken. Of er inderdaad niet al te veel trammeland komt in het Limburgse land. En we blijven een beetje in buitenlandse sferen met nummer 4 in de optocht, de Vispernulkes. Die komen voor het eerst mee in de optocht en kijk eens wie mooi blond en kleurig ze eruit zien. En ze zien de samba aan het dansen. En niet zomaar in de samba. Als ik ook zeg, wie dansen met Lewijt, de samba door de stad, dan weet je dat het maar om één samba gaat. Ome Willy uit Brazilië. En als het goed is, hebben ze Ome Willy ook bezig. Vanuit Rio de Janeiro zien ze met hem in Venlo neergestreken en zullen ze door de stad de samba dansen. En af en toe is het misschien wel leuk om iets over die pekjes te vertellen. Maar liefst 60 meter stof zit erin. Daar hebben ze al dit moois van gecreëerd.
Prachtig. Alleen ben ik nog op zoek naar om een wielie, waar zou dit voor stop zitten. Ze hebben trouwens ook een jurkje in haar midden. Kan ik misschien wel even feliciteren. Stefanie, die is 26 geworden. Hartelijk proficiat. Stefanie. Ik denk dat iedere vastelovensvereniging blij is als er heel veel mensen even de kans stond te kijken. Want wat is er nou aan een optocht als er nemers kijken? En deze mensen hebben dat nou juist andersom bij nummer 5. Zij zeggen juist, kijken is geen optie. En dat zit eigenlijk al alles. Zij willen gewoon de optocht lopen. Neven de kans stond kijken, dat kan altijd nog zeggen ze. Een groep, 11 vastelovensvierder. En je zoekt net al vuur op dat er ook de jeugd meedoet. Ze hebben hun krachten gebundeld onder het motto: het is ons gegeven, er is geen woord Chinees bij, lopen ze heen met een optocht mee. En bovenuur het symbool van China met een prachtige grote draak. En het Chinese liedje van de vrijbuiters duidt natuurlijk de rest. Ook de muziek is natuurlijk heel belangrijk bij zo'n groep. Intussen zien we meisjes die behoorlijk joeksig kunnen dansen hier in beeld. Het gardekorps uit Meurs komt eraan. En kijk eens wat die allemaal kennen. 30 deelnemers. Ze zijn in alle vluchten al vertrokken en door een gezamenlijk ontbijt zien ze hier naar Venlo gekomen. Duitsers in de optocht en de huurstanderbands ook. Hello, hello. En moeten we dan niet vastelovensmoondag zeggen, maar moeten we eigenlijk rozenmoondag zeggen. Ja, het is een redelijk recente groep. Vorig jaar waren ze voor het eerst, dus nu voor het tweede. En het is hartstikke leuk dat ze ook gewoon meedoen. Ze organiseren trouwens ook een zomerbivak en dat gaat plaatsvinden op 26 mei van dit jaar. En ze willen bij deze alvast iedereen door hartelijk bij uitnodigen. Ik zal eindelijk keer meedoen. Hallo! Ja, en dan is het tijd geworden voor de muziek, hè? We kunnen even lekker allemaal meezingen. Dat gaat hier met Nuwaard. Op de stroot door dansen ze de hoepapa en dat doen ze letterlijk. Ze hebben afgelopen jaren het routegetoet georganiseerd, maar dit jaar doen ze het heel anders. Op vastelovens dinsdag, s'avonds rond een uur of 6, haalden ze ouderwetse strootvastelovend op de meert. Tussen de mensen in dus en met een kleine intieme setting. Morgenavond dus, in Venlo op de meert. Nuwaard, niet om aan te huren met het niet-evenement. Gewoon strootvastelovend. Goedemiddag meneer. Goedemiddag. Gij hebt wat te vieren? Ja, 25 jaar terug met Sint-Maarten ging er een klein beetje fout en nu gaat het allemaal wel goed. Dat moest je even uitleggen. Ja, toen wilde ik de tros op aanstoken en die ontplofte dan een keer. En toen zo de kans in het vuur en nu zit de paard er gelukkig weer aan. Dus, en dat heeft 24 jaar geduurd? 24 jaar geduurd voordat het terug was. Dus nu heb ik wat te vieren. Gelukkig nou, dan is er nog een ganse optocht te gaan. Dank u wel. En dat is altijd het leukste van de Venlose optocht. Hè. Er zitten officieel dit jaar 62 nummers in de optocht. Maar inofficieel hebben we er veel en veel meer. Want allemaal die vaatsen die lopen gewoon tussen de nummers in.
Dan heb je bijvoorbeeld de laatste platenverkuiper van V&D. De heb je. Die heeft nog een paar oude exemplaren gevonden van het Discophone label dat ze vroeger hadden. En door de laatste etaleur van Vroom. Het zie nog de Noorveeën van een grote winkelketen die helaas niet meer is in het Venlose. Bij deze wagen zit heel goed het naambordje van Veldenvuur, nummer 8. En ze zien ook met z'n achten. Het komt leuk goed, dat zijn de Kiersfluiters. Een groep jonge 50-plussers uit Velde die in september 2016 is opgericht. Kiers staat voor het Veldense Kierseriek en de fluiters voor de muziek die ze met z'n allen maken. Het doel is eigenlijk gewoon lekker wat joeks en jen maken. Met de mensen even de kant en volgens mij kijkt u dat best goed aan. En natuurlijk ook lekker te zien. Vaste Wolversviers. Eindelijk is het zover. De Kiersfluiters komen eraan. Vaste Wolvensamen. En we gaan allemaal meedoen. We gaan nog even springen. We gaan lekker door tot dat we niet meer kennen. Hey, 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 hey. Ja, dat is de juiste instelling. Hè. We gaan lekker door tot we niet meer kennen. En ik zei het al, hè. Er zien er heel veel tussendoor. Dames, wat stond je heerlijk in het zonnetje hier, hè? Ja, wat wilt je ons vertellen? Nee, ik wilde wat vragen. Wist ik een broer van Mientje knor? Ik ben een neefje van Mientje. Maar daar hebben we het nog even niet over. Ik ben even lezen wat op het bordje stond. We zien niet hem op te eten. Zien we niet hem op te eten? Nou, wat dacht ze? Zijn iskus. Heerlijk. Maar dan heeft ze wel de juiste temperaturen erbij, hè? En ik ben zo nog een lekker ietsje, hè? Ja, die heurtjes vullen zich vanzelf. Wat voor smaken heb je het liefste? Aardbei. Ah, ben je. De vasteloven smaak natuurlijk, hè? En jij amuseert ook nog in een optocht, hè? Ze stonden netjes te wachten tot ze aan de beurt waren. Het Koninklijk Philharmonisch Gezelschap Venlo, zoals ze officieel heten. 1822 staat erbij als jaar van oprichting. Sinds 1948 zijn ze trouwens pas koninklijk, maar dat is toch ook alweer een hele tijd. Hier in Venlo noemen ze gewoon de Koninklijke Harmonie. ...85 jaar alleen. Eindelijk een vrouwke. Leuk, dames. En door achteraan het Hermenieke. En dat is natuurlijk een verwijzing naar de prachtige Jokersprins die we dit jaar hebben. Herm de Eerste hebben ze het Hermenieke gemak. Lekker met een leuk masker op, de bolle wenkjes. En ook al stonden we hier goed op de Oude Meert, dan lopen hier ook gewoon pinguïns. Het actuele nummer 1 liedje van Jokers, bij de liedjes over het van vorig jaar was, ik heb een pinguïn gezien op de parade. En hier lopen er dus gewoon ook twee op de Oude Meert. Het gekke getal is nummer 11 en door mogen meedoen
niet meer goed Venlo. Ja, en die hebben een beetje een tekort aan mensen. Ze is nog een klein clubje, maar ze vinden het zo heerlijk om mee te lopen dat ze goed meedoen. En ze zien een beetje op zoek naar het sociaal domein. Oftewel, ze zoeken gewoon Anschluss. Ze zoeken gewoon mensen waar ze het gezellig mee hebben. En daarmee geven ze misschien ook wel een kleine knip ook naar de gemeente. Want de gemeente die is dan misschien wel niet zo op zoek naar mensen, maar wel nog geld. Want die hebben het sociaal, financieel gezien ook moeilijk. Dat beelden deze mensen uit van nummer 11. Niet meer goed Venlo. Ooit hadden ze een wagen om mee te gaan en nu dus alleen nog maar als groep. Intussen ziet je in beeld, we hebben Gennentiet, nummer 13. In de kleuren van de Vastelovend, rood, geel en groen, doorhaalden ze van. Gennentiet gaat om iets groots te bouwen, maar willen toch met een optocht mee. Ze zien bijna nooit stoes. En zo heet de club dan ook officieel. Gentiet, nooit stoes. Vastelovend, het is ons gegeven. Goed lekker meelopen, toch nog een klein wegentje gebouwd. Ook in die kleuren, een paar mooie cup erop. En natuurlijk altijd een lekker stukje muziek erbij. Dan wil ik het studeren, dan leer ik weer wat slims. Kijk eens wat een mooie murfjes nemen de kant. Hè. Lekker door pap of mam in de schminke zat. Kijkend naar de mooie jongersoptocht van 2018. Die we hier vanmiddag bij Omroep Venlo live op de televisie brengen. Speciaal ook voor alle mensen die niet in de gelegenheid zien om naar de binnenstad van Venlo te komen. En toch kunnen meegenieten op het moment dat het hier gebeurt. Hier in Venlo. Intussen zien we alweer het stukje volgende Remy Demi. Dat komt van nummer 14 af. Joekske Bijl schat hem leeg. Maar dat zou ik net al storen. Hè. De man of 20 op de wagen. En ook gelukkig steeds meer jeugd erbij. Want bij de jeugd heet, inderdaad, vul het maar aan, heet de toekomst. 7 jonge leeuwen zijn erbij gekomen. En die vinden het kei tof om mee te treuten. Een Joekske Bijl die al sinds 1994 bestaat. En nu dus 24 jaar bestaat. Het is geen jubileum 4 uur, maar daar willen ze toch heel even voor melden. En het nummer wat ze spelen kent je natuurlijk, hè. Daar zit je het nummer 3 geluid in de Vastelovend stad 445. Het ging natuurlijk over het alombekende Shingeleboom. Wat gebeurt hier? Dat gaat hier.
Die van ons is nog kleiner. Ja, die van de gaasketter, die dachten dat ze een kleine hadden, maar we hebben een veel kleinere. Dat is inderdaad een allerkleinste van dit jaar. De kleinste prins van Venlo, ja. Baas boven baas, hè. Geit het nog een beetje? Het gaat een beetje, maar het is zo mooi hier. Het is mooi, hè? Een avond en een appenwiels. Oh, wat leuk. Wat ziet je er met weer? Ziet je aan het appen? Wist je nog? Ja, dat weet ik graag niet. Ik maak selfies nou. Ik zie het, ja. Loop maar eens even aan de camera zien. Draai hem eens even om. Draai ze naar de camera toe. Dan komt de cameraman in beeld. Zie je dat? Dan komt hij goed in beeld. Door, kijk. Dan kan ze die ook even mee appen. Ja, dat vind ik toch leuk dat je dat op deze leeftijd nog doet, mensen. Ja, wie heb je dat ook zelf aangeleerd? Ja, dat als kleinkinder. Die hebben dat gedaan. Nou, wat fijn. Ja, en dan kun je ook goed append door de optocht. Het is ons gegeven, een dag als Frans Schender geven. Het zien de leeuwen van de Nateraaf, 1864. Met de bekende bus in beeld, die al verschillende jaren meeduidt. En de chauffeur is ook inmiddels omgetoverd tot Frans Schender. Heeft het masker van Frans Pollux voor zich. En dat kijk een beetje bedenkelijk. En op het beurtje van mevrouw Loze we net nog een smik gegeven op stand door het leven. Het mooie van een motto. De ene gaat als Frans Schender en de andere gaat gewoon op stand. Het oorspronkelijke motto trouwens van de Nateraaf vond ik ook wel leuk. Er stond, het is ons gegeven, maar wat moeten we ermee? Hoe doe je vanmorgen daar? Ja, de Nateraaf heb je misschien onlangs nog wel op de landelijke tv gezien toen de documentaire Noord-Zuur wordt uitgezonden. Daar hadden zij ook een prominent aandeel in die documentaire. Om te laten zien wie ze ook een beetje alternatief van zijn leven kunt vieren. Kijk, dat is een echte Frans Schender, hè? Met de vlag van de Nateraaf, waar de zwarte raaf ook nog bovenop zit. Veelzijdig man hier binnen het Venlose Frans Pollux. Ook bekend in de rest van Limburg. En zelfs Frans Anders lept erbij. Ik kom eens even luisteren wat voor liedje ik het spelen is. Voor alle mensen zonder jij, Grieken zonder glazen. Senist, seniste mensen. We geloven strijden, plezierig aan zijn land. De vogel op de staaf, de maakt de mijn laatste nummer, laatste hit, hè? Op de melodie van We Are The World, inderdaad. Ik wil schuilen. Ja, maar er zit geen keerbok aan bij dit, daar heb ik niks aan. Dat is maar een heel klein keerbokje. Doen we dat de volgende keer.
En een allerlaatste die zit hij. Dit is Frans even nog niet gegeven. En die heeft de prinsenmuts bezig. Ja. Dat zal toch ook nog wel een keer komen, hè? De Voeteleer, vriendengroep De Voeteleer. Het is dus om het even, zeggen ze op nummer 15. Kies of worst, pils of halvum. We kunnen niet kiezen, dus ons is het om het even. Ze zien 1,5 keer zo goed als vorig jaar. Ze horen leeuwen uit het ganse land. Gewoon iedereen die maar een beetje vastgelovend in op bloot heeft, die moet gewoon meedoen. En als ze dan eenmaal hier in Venlo is, dan kunnen ze die gewoon stiekem toch in de Venlo neerdoen. Ze maken de juiste afweging niet. Te laat begos, dat heeft ons de kop gekost. Nummer 16. Vastelovensvereniging Laat Begos. Nou, dat zit zat, hè. Ze hebben één ding niet daar gekregen. Het heeft de kop gekost. Ze hebben zelfs een bouwhelm nog op. Maar ik weet niet of er vandaag nog heel veel geklust wordt. Vandaag is ook niet een dag te vuren. Het is nu vastelovens maandag. En het is tijd om te feesten op de tweede dag van de vasteloven officieel. Met de klanken van Lex Uiting en een klein flats zunke op de achtergrond zien we hier de prachtigste beelden van de Jokersoptocht 2018. En ook de mensen neven de kant zingen lekker mee met dit welsje. Maar kom er dan niet weer. Druk op het stedje van plezier. Onderweg is bedacht ik nog net op tijd misschien. Als ik een breed verwacht ik dat een heel op de brug weg kan zien. Ja, door hessen hem toch, hè? Goedemiddag! Goeiedag! Het gaat stum hier over, hè? Het gaat stum hier over. 25 jaar is die man hier als stadsomroeper. We hebben dak neer van ingestoken bij de Venlose optocht. Maar ja, nog 25 jaar. Geen stum hier, hè? Nee, dat komt als het een meer verkeerde microfoon is. Wiel Hermans, dames en heren, is het zijn zilveren jubileum bij de nummer. Officieel een aantal jaren geleden al gestopt, maar ik denk niet dat Wiel ooit echt kan stoppen. Hij zal morgen ook weer netjes verslag doen van de boerenbroelof. Maar vandaag heet het dus even geen stum meer over. Mensen die wel nog geluid hebben, dat zien de mensen van de Fluastreuters. Met live muziek trekken we door het Jokersriek. Een kleine joekskapel met maar liefst 10 persoonjes. Oh, dat is toch best wel aardig, hè? Ga ik een mugje nood tellen, joh. Ze komen nu in beeld. 24 jaar geleden ontstaan
Toen had ze 650 jaar Venlo staat en toen had Venlo de boer Broelof. En toen waren ze de kapel die meetrokken. En sindsdien maken ze gezellige muziek. Vriendengroep Kindse, die komen nu langzaam in beeld. Ze lopen voor de 8e keer mee in de grote optocht van Jokers. Een clubje vrienden en familie met een groot vastelovensheer. En dit jaar is ons motto, we hebben het in de bol. Ja, dat is ook wel te zien. Rozen maken eens kijken, allemaal bulkers. Het ganse pak is van bulkers gemaakt. Ballonnen zien ook bulkers. Een parapluke gaat hier even aan de wei. Daar zit dan ook weer een mooie ballon op. Kortom, mooi, alle kleuren bijeen. Vriendengroep Kindse die. 4 kietjes erbij, duidt het ook altijd goed. Ze hebben het dit jaar dus echt in de bol. Deze mensen vragen een kleine bijdrage voor de optochthal Groot Venlo. Er is altijd geld voor nodig, want ik heb zelfs bij een van de bouwers gelezen dat het mij binnen harder regelt dan boete. En dat betekent dat er flink onderhoud nodig is om al die wagenbouwers nog een plekje te kunnen geven binnen Venlo. Om uw prachtige wagens te kunnen bouwen. Dus mensen even de kant, die mogen uw klein geld deponeren in de bussen van de collector voor de optochthal. En alle optochtdeelnemers, wagenbouwers, zien op iedere kant staan. Zo te huren zit er al best van alles in de bussen. Dat is allemaal goed. Mevrouw kijkt even in het deskje, nog kan het best of ze nog wat heet. En wij zien intussen Fortissimo in beeld. Showband Hermanie Fortissimo, opgericht in 1955 en ooit in het Ven begos, maar door worden ze al langzaam te groot voor. Ze spelen Marieke met zijn Huza. Kijk eens wie mooi, dat meetje volgens zijn hert. Ik heb me laten vertellen dat er een tegelen zo'n mooi hertenliedje is dit, joh.
heeft zijn eigen hertje. En waarschijnlijk heeft er ook nog een hert op een goede plek zitten. Deze man is op zoek naar echt niets op Venlo. Dat vind ik wel interessant. Want ik dacht dat wij als Omroep Venlo altijd wel echt niets brachten. Maar ik kon het hem eens even vragen. Echt nieuws in Venlo? Meneer, je ziet op zoek naar echt nieuws. Ja, wie van de nieuws? Ja, want Omroep Venlo heeft natuurlijk het echte nieuws van Venlo, hè? Ja, dat is vaak fake nieuws op Venlo. Hè? Oh ja? Alleen het echte nieuws. Hè? Ja, vertel, wat heb je als echt nieuws? Ja, ik kom naar Venlo toe. Natuurlijk heel belangrijk ook hè, dat we talenten zien in de lucht voor het Tunnelbeuk evenement. En ook nog heel belangrijk, sorry ik ben nu trouwens, dat we het dat we gaan de kabel bij met een kanon aan de overkant gaan. Dus, dat is inderdaad echt nieuws. Ja. Dat is echt nieuws. Dat wisten we nog niet. Ja, maar bedankt dat ik gewoon eens even geholpen heb hier, Job. Ja. We hebben lang fijn dat we nog een beetje concurrentie hebben hier in Venlo. Met het echte nieuws. Mevrouw, wat deelt je uit? Wat deelt je uit? We willen een optocht weer terug in de Boermanstraat hebben. Ja, dat is lang geleden, hè? Ja, dat ligt in een drempel. Ja. Maar dat kan er zo goed gehaald worden. En dan komt hij weer goed terug. Ja, en we hebben hier mensen genoeg die ons willen helpen. Ze hebben allemaal hulp aangeboden. En dan komen we weer in de Boermanstraat met een hepje en een drankje. En dan is het allemaal weer goed. Nou, ik ben benieuwd of het gaat lukken. De optocht terug in de Boermanstraat. De petitie is gewoon de optocht rond heen. De eerste Molukskapel. En die ziet er leuk uit, hè? Prachtig met al die kleuren in beeld. En als ze maar lekker in het hos en in de springenbus in ieder geval bezig blijft, dan krijg je er ook niet koud in een optocht. Leuk gedaan van de Kwante Kakatoe. Ze hebben allemaal toeters en bellen bezig. Zoals gezien. En daarbij zeggen ze, we ontvangen onze prins met toeters en bellen. Want die prins, dat is degene die zo dadelijk nog in beeld gaat komen bij nummer 22. Hoogheid Prins Tony de Eerste. Die is lid van de Kwante Kakatoe, maar die is dit jaar ook prins van de Kwas. Maar daarover zo meteen weer. Eigenlijk was het natuurlijk de bedoeling dat ze precies aansloten aan nummer 22. Maar ook heel lopen nog even een paar vaatsen tussendoor. Wie zien de weer kwijt? Dat klopt inderdaad. Ze zien maar gewoon ergens tussen. Is kapot. Google Map, ook leuk gevonden. We de weg kwijt, we moeten het zien. Ik hoop dat ze onze cameraman niet gaan mappen door mij.
Ze waren even de weg kwijt. Ik weet de weg nog naar de volgende. Waar gaat jij hier? Gaat jij naar het noorden? Ja, nou, dat is zo namelijk. De prins, dat is een prins van niks. Die na 1,5 dag zit, die brengt me terug naar Amsterdam. Ja. Ja, dat staat nergens op, hè. Zal ik hem eens vragen, wat leest ik hier, jong? Ach, meteen moesten naar het noorden. We zitten nu pas in Lottum. Nou, we zitten in Venlo in de optocht. Nog erger? Ja, dat kan nog erger. Moeten we nog zo iets? We moeten nog zo iets, jong. Ik ben er zo melig aan. Ik zie het, ja. Ja, nou, misschien maar op, want Lottum is sowieso nog een heel eind. En Amsterdam al gaan ze natuurlijk. Dat kind ze wel wachten, hè. Een jaar naar daartoe. Dat dit soort dingen nog in de optocht komen. Maar dan dus echt nummer 22. Je ziet er een spreekstond. Veni vidi spazzole. Dat betekent zoveel als ik kwam en ik zo kwasten. Ja. Leuk gedaan, mensen. Vastelovens gezelschap de Kwast. Ze trekken al meer dan 11 jaar mee met een optocht in Venlo. Niet het ganse gezelschap, maar gewoon mensen die er zin in hebben. Niet iedereen heeft er evenveel zin in, maar als ze het leuk vindt en als ze op zijn minst maar vriend van de Kwast is, dan geeft ze gewoon lekker mee. Ze gaan op de Venetiaanse Tour dit jaar. En bij u geldt, net als voor heel veel gezelschappen, dat ze ontzettend veel werk hebben gestoken in de pakjes. Zo'n Venetiaanse pakjes zijn natuurlijk best lastig om te maken. En ze hebben er ook voor het eerst een wagen erbij. En dat kost natuurlijk ook weer aardig wat man-oren. Hoogheid Prins Tony de Eerste, daar zit hier dus op de wagen bij. En die twee adjudanten die erbij huren, die lopen gewoon lekker in het cognito mee. Kijk eens wat een feest hier. Ook confetti erbij. Al het goede komt van boven, in dit geval de confetti. Allemaal die maskers die zich op hebben. Er zijn 55 raken schipsverband voortdurend geweest. Oh. Dank u wel, dank u wel. Ik kreeg hier net van de Kwast een lekker borreltje aangeboden. De stol ontbreekt natuurlijk in ieder geval ook niet aan. En als we dat nog over getallen hebben, neven die 55 raken schipsverband hebben ze ook nog ontzettend veel stof gebruikt. 166 meter stof om allemaal dit moois te maken. Ja, dat was een flinke groep van de Kwast. Prins Herm, wie zien... Ik kan het net niet lezen, doe het even goed. Ja, wie zien voor dit gevallen. Oeh, dat heeft hij gedaan. En het schuurt me weer aan wie populair als een huidige jokersprins is. Deze mensen zien de weg niet. Ook weer een variatie op het thema Noor het Zuien. En kijk eens hier wat heel praktisch aan. Over grote groepen gesproken. Hadden we net nog de Kwast als grote groep. We zien hier, gij niet, besteedt niet. Het is ons gegeven met muziek door het leven.
Ze gaan mee in de categorie wagen. Ondanks dat het al een grote groep is, komt er ook nog een grote wagen aan. En ze maken allemaal muziek. Prachtige soulsleutels hebben ze in de hand, daar hebben ze gitaar van gemaakt. Een hutje in de vorm van een piano op de kop. En laat maar gewoon met z'n allen lekker door de optocht, lekker muziek maken. Zo huurt het. Dit is vastelovend. Dat is een stukje muziek wat ik niet dacht in een optocht gehuurd heb. Hulle, waanzin. 2018 meer blauwe neven in plaats van op de stroot. En de meneer heeft ook het nieuwe logo van de gemeente Venlo bezig. Het heeft natuurlijk alles te maken met het nieuwe parkeerbeleid van de gemeente Venlo. Het is op zijn minst gezegd af en toe een beetje bekritiseerd. Wat je hier ziet is een groep van 6 mannen, 7 vrouwen en 4 blagen. 17 jongens en meisjes in totaal. Het zijn de papiraten. Oftewel de papieren piraten. Ze komen vanuit het oosten, maar duidelijk wordt door al die origami kwaliteiten die ze hebben. Ze hebben Tante Bet bezig en die delen ze uit aan de mensen. Dan moet je eerst even het kwartsnieuws lezen wat er allemaal in staat. En dan van de krant een hutje van papier volgen. Volgens het ouderwetse liedje, hè? 1, 2, 3, 4, hutje van papier. Ze zien we de 4e keer in de Venlose optocht. En de eerste keer met wagen. Nou, en dan hopen we maar dat al die mensen die hier voor ons neus zo'n Tante Bet goed gereikt krijgen, dat die inderdaad ook zo'n hutje van papier nog vouwen. En je ziet hier ook veel kindjes bij deze groep. Ze hebben echt wel gezorgd dat de toekomst van de vastelovend veilig is gesteld. Ja, dankjewel, dankjewel. Ja, ik zie het. Ik kreeg inmiddels ook een exemplaar van Vriendenclub Tietstad Nice uitgereikt. En ik ben eens hier even lezen wat er op dit moment in staat. Er staat inderdaad de tekst van het liedje 1, 2, 3, 4 hutje van papier. En het motto van u is ons gegeven, een papieren hutje voor op de kop. En dat is me inderdaad letterlijk gegeven op dit moment. Sowieso al een sociale groep ook verder, want het blijkt dat ze ook af en toe de ziekanten van de Maas schoonmaken. Dus ze maken niet alleen rotje met dat papier nu, nee, ze zorgen dus dat er ook regelmatig dingen opgeruimd worden.
Tietzand bestaat trouwens al sinds 1979 en is in Blierik opgericht. En nu heel lekker in Venlo. Is Venlo's roem. Wie ziet de papiraten? Breda, luister goed zo. En verder. Singelen, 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 singelen. Wie zien de papiraten van Tietzand? Hallo Ties. Wie vindt u dat we zo'n mooi hutje op de kop hebben? Maar geen kan dat net zo goed maken. Een paar keer vallen en ik had een hutje op de kier gezet. Maar gewoon. Nou, en zo lag de spreekstaalmeesteres van de papiraten nog eens even goed wie het allemaal werkt. En ze is absoluut niet op een muntje gevallen. Supergoed. De verkens komen van staal. Zeg, is dat niet wat vroeg dat die verkens van staal komen? Ja, maar die hebben het voor je al geroken. Die moesten naar boeten. Dat was gewoon geen halt meer aan. Nee. En dan weer die hitsig en dan gaat er van nee, dat is niks. Maar ja, het is pas februari, hè? Ja, maar dat is die vroege verkens. En die achter dich ook? Is dit ook al van die vroege verkens? Ja, ik ben een heel vroeg verker. Maar ook een vies verker. Af en toe wel, hè? Maar ook een vrolijk verken, want er loopt lekker mee in de Venlose optocht, hè? De verkens komen al van staal. Het is 4 jaar. Hier zijn de verkens ook al van staal gekomen, mevrouw. Bij jullie zien ook de verkens al van staal? Ja, en weet je hoe werkt dat? Dat is om zo'n verkens in bedwang te halen. Ja, ik heb er net even mee geproefd, maar dat liep ik een hele opgave. Ja, ik begreep me tenminste. Ja, ik zie het. Die hilsen niet stil vandaag hier. Wat vertellen? Om de boeren in bedwang te halen, hè? Dat is toch veel erger, hè? Dus bij dit is het echt niet boer zoek vrouw, begreep ik. Goeiedag. Wat bist je lekker aan het zingen? Moest op gang blijven en we muziekinstallatie werken niet. Dus we zingen zelf. Oké, zing zelf maar wat. Ja. Ik kon het even niet ontcijferen, maar het klinkt op zich wel goed, hoor. Ja. Ik loop toch weer even naar de volgende toe. Die stond ik hier zo stil te kijken. Goeiedag. Jij ziet de winnaars van het pronken. We zien de winnaars van het pronken 2018 en we zoeken een nieuwe hangplek. Voor onze stukken. Ja, we moesten die neer gaan zetten, hè? Ja, die moesten hangen in de moer. Die moesten lekker hangen. Maar ja, waar hing ze die dan? Ja, ligt er wat ze wil. Ze wil ze naar links Michel, wil ze naar Fox-Tier, wil ze naar Geldwolf, wil ze een hertje van gold. Nou, het ziet er allemaal even mooi uit, hoor. Ik kan geen keuze maken, hoor. Wat hebben we nog meer? De pekvogel zit de ochtend best een pekvogel. Wat is er met dit gebeurd? Ik heb altijd pech. Wat erg. Nu hebben ze me goed de lucht geschoten en dan hang ik alleen maar aan de boor. Maar meertje toch? Wanneer weer ik nou eens een geluksvogel? Nou, misschien volgend jaar wel. Ja. Ik hoop het voor dich. Ja, met zijn eindtroos voor dich het zonnetje schijnt. Hè? En op dit moment weer de stroten van Venlo Hey voor de camera gevuld met de beekvegers. Misschien dat je denkt, de beekvegers, is dat inmiddels ook al een gezelschap? Ja. Ze zien sinds 11/11/2017 en 11 november van het vorig jaar zien ze officieel een Venlo's Vastelovens gezelschap. En dat is ontstaan uit de spaarkas van Café De Beek, dat moet je duidelijk zien. 70 personen inmiddels al die meedoen met de optocht. In totaal hebben ze al in de korte tijd van hun bestaan 85 leden.
Uiteraard willen ze Niel en Olaf bedanken voor het maken van het Beekmobiel. Alleen ben ik even aan het kijken of dat vandaag meegaat. Ja, volgens mij wel. Ze waren er inderdaad nog een paar weken geleden nog niet helemaal zeker van of die mee zou kunnen gaan. Ja, en als er dan een officieel gezelschap is, dan heeft ze natuurlijk ook een eigen prins. Dit jaar is dat prins Sjaak ten eerste. Ze hebben een ceremoniemeester in de persoon van Rick Hermans en een vors. En dit is Ron Rommelskirche. Een rood van 11 hebben ze nog niet, maar wel een rood van 3. En dat zien Stef en Dave van Nistelrooy en Sjaak Maas. Het kleinste vastelovensgezelschap van Venlo presenteert zich hier op dit moment. Ha. Ja, zeg eens. Ik wil even één ding zeggen. Onze wagen heeft pannen. Ja, ik had het net er al over, want ik zo gemeen, maar die heeft de stokpannen gekregen. Ja, onze wagen moest rechtdoor, want de koppelingsplaten waren kapot. Oh, vervelend. Dat is even wat ik wil, kwijt wil. Ja, nou, maar dat vind ik fijn dat ze me dit even toelegt. Want ik was al op zoek naar een Beekmobiel, maar dat is er dus niet. Zorg dat dit vondje eruit, hè. We hebben een nieuwe motor. Is er deze week ingelaagd. Veel pien en meuten en weet ik wat. En dan bleken de koppelingsplaten. Dat is jammer, maar ook plezier is er niet minder om, hè. Want je ziet toch maar mooi het jongste vastelovensgezelschap van Venlo, hè. En het kleinste. Nog wel. Nog wel. Maar je ziet groeiende, hè. Zo komen we terug in maart, kom maar pakken maken. Daar had ik te gaan. Belofte Max Schuld, hè, de wedstrijd. Oké, veel plezier nog. Nou, hebben we daar ook weer direct duidelijkheid over. Het mobiel is er dus niet bij. Want het mobiel wat we dadelijk in beeld zien, is natuurlijk van de hete Haspel. Ja, de Joekskapel, de hete Haspel. Ze maken muziek, maar er zit ook een ontzettende mooie tekstdichter bij u. Die mailt me ieder jaar met fantastische teksten, alleen er is geen doorkomen aan. Die moment dat ik hier in 3 minuten tijd verhoken van ongeveer 6 pagina's kan gaan voorlezen. En waar ik zelf nog de ballen van snap, losstoon ik als kijkers of als luisteraars. Dus dat sloot me mooi over. Ik geloof dat ze inmiddels wel op hun eigen Facebookpagina's hebben gezet, dus daar kunnen we het altijd nog eens een keer doorlezen. De kwats van de hete Haspel. Erg leuk om er eens naar te kijken en om dat te lezen. Maar vooral ook heel erg leuk om af en toe te luisteren naar de hete Haspel. Daar gaan ze weer. En wat spelen ze? Lekker zonke, lekker windje, lekker weerke. En zo konden we even luisteren naar het volledige versie van dat prachtige liedje. En kijk, dat meisje is lekker op de schouders van zijn pap zitten. Kijkend naar de mooie schone optocht met nummer 27 in beeld. Het zien de dames en heren van Hiering op de box. De cirkel sluit zich weer naar de eerste deelname van Hiering op de box als Hiering Krishna. En dat is alweer zo'n 15 jaar geleden. Hebben ze nou de Hiering weer terug als thema.
De technische commissie heeft zich vol overgave gestort op het creëren van het effect van een ton die letterlijk uit zijn voegen kan barsten. En dat zien we hier in beeld. Volledig uit een voegen gebarst. Ze lopen inmiddels voor de 13e keer mee met een groep die zo enorm gegroeid is dat ze zich wie hieringen in een ton vullen en inderdaad dat ze uit hun voegen knappen. In het verleden werkte deze groep ontzettend veel met telefoonbeuk. En ze hadden even de paniek van wie moet dat nou als die nimmer gewoon verschieten. Maar uiteindelijk, uiteindelijk hebben ze dank u wel. Ik kreeg ook een stukje een hiering aangeboden, dank u wel. Uiteindelijk denken ze dan, nou ja, dan gaan we mijn iPad scheuren of zo. Voorlopig zien ze even hoe de vogen gebarst. En het kan alleen nog maar meer en meer weren als ze als groep gaan groeien. Hieringen klein en groot komen ons tunke uit is uw motto. Oh, ik kreeg hier van allerlei snoepjes lekker aangeboden. Dank u wel, dank u wel. We zien hier een bordje over de Nienbeer uit stijl. Het is me gegeven en niet leven. Actuele thema's worden aangegrepen om even lekker als fase mee te gaan. En door achteraan zien we ook alweer een actueel thema. We zien hier de laatste neutjesrang. Ja, ik vroeg even of C van Hederbeekum. Kom eens kijken hier. Neutjesrang, de laatste. De laatste. Ik pak de laatste neutjes. Ja, die hebben dit jaar besloten om te gaan stoppen. Ze gaan nog eindelijk keer een tour doen. En ieder vastelovensgezelschap mag neutjesrang vernoppen zoet nuttigen. Als ze maar zorgen voor vervoer, dan komen die overal nog eindelijk keer vernoppes. Ik huur een lok. Het is geen diesellok, maar het is een oude kolenlok die langzaam op gang komt. Maar die wel altijd lopen, hè. Krijg je ook die patronen van die blauwe zone. Nog een keer de kritiek op het Venlose parkeerbeleid. Daar zien ze toch echt niet blij mee hier in Venlo. En dat moet je duidelijk zien als we al meerdere items in de optocht dit als thema hebben. Ze kijken er ook allemaal heel dreuvig bij, hè? Zoek je dat? Kijk maar eens. Het lijkt wel of de treuntjes bijna komen. Ja, en dan komen de pimpeleers in beeld. Je ziet wat hier gebeurt. Ze hebben het over de Venloop 2018. Ja, een evenement waar ze geen tegen is tegenwoordig, de Venloop. Alleen, ja, het startvak, daar is het altijd blijkbaar een rommeltje. Ze zien in ieder geval als groep gefascineerd wie de start altijd gaat. Er moest een beetje dringen. Er zit als kiepjes in een ren met heel veel mensen. En we zien een bekend gezicht. Robert Bouten, we laten even zien wie de warming-up plaatsvindt van de Venloop. Dat kan inderdaad geen kwaad bij Robert. Hij moedigt de mensen in het startvak aan. Lekker opwarmen. Om dadelijk de officiële Venloop weer te gaan doen. Die straks halverwege maart officieel weer plaats gaat vinden. Het is altijd douwen en trekken om voor aan te komen staan. Gehannes in het startvak.
1, 2, ja. Kijk maar eens van de gehannes dat hier is. Even de beentjes trekken. Om straks de beste team neer te gaan zetten. Lekkere voorbereiding. Kijk, dan ga je er los, hè. Dan ga je er los. Ja, dat hebben ze leuk goed gebeeld hier. Maar het Christen misschien ook wel als ze allemaal start nummer 11 is, hè. Je kunt ook verwachten dat het één groot zootje wordt. De optocht zien ze in ieder geval bijna goed gelopen. Dat hebben ze alvast weer verdiend. Het is ons weer niet gegeven. Ja, misschien doelen ze dan wel op de dag van gisteren toen het zo'n ontzettend slecht weer was. Vandaag viel het eigenlijk best wel mee. Het lijkt wel of het storm of dat het waait, maar meetjes, het is best zonnig vandaag. We hadden net een klein hagelbuurtje, maar dat mag toch prettig niet drukken. Nog meer fake news in de optocht. Ja, deze man die twittert heel keer. En dat brengt inderdaad fake news in de wereld. En het fake news was natuurlijk ook dat onze hoerigheid Herm den Eerste een week voordat de prins hier zogenaamd in het ziekenhuis liggen, in het krankenhuis. Zou je zijn been in het gips hebben. Ja, dat was ook pas echt fake news. En het gekke is dat de mensen tegenwoordig ook bijna allemaal gewoon geloven, hè. Dat we gezat zien die erin trappen. Maar het is ook lastiger om steeds het echte nieuws van het fake nieuws te onderscheiden. Joekskapel, zo is het leven. In uw gelederen de zwoger en de zwogerin van de hoerigheid. En ook nog eens een keer enkele wandelvrienden van de hoerigheid en van adjudant Wim. En dat vinden ze super om dat mee te maken, dat die vandaag meegaan met Joekskapel. Zo is het leven. Misschien wel de jongste Joekskapel van Venlo, want ze bestond pas 10 jaar. Ze zeggen van zichzelf dat ze niet echt allemaal natuurtalenten zien, maar dat ze het wel altijd zullen blijven spelen. Hallo! We gaan dus even een gemeentelijk funderingsinspectie meemaken. Dames, Ja. waar zit je mee bezig? Nou, wij zijn met een actie bezig om te kijken wie het staat met de funderingen in Venlo. En? Ja, het wisselt. Het wisselt. Ja, kan je zich daar iets meer over vertellen? Want ik ben het bij aan het halen. Wie staat er met de fundering? Ja, maar zie je, chef, mijn fundering is groot. Ja, maar ik heet je op die papier stond schrijven, een pongel, groot. Ja, nou is het schrijf. Maar ik prost niet echt Venlo Zurich, hè? Dik wel, hè? Ja. Ik moest even het woord doen. Ja, dat dacht ik al. Daar was ik al bang voor dat ze net ging zeggen. Ik vond het al heel erg leuk. Ja, hè? Maar voor de rest halen we het nog wel allemaal overeind hier in Venlo. Jawel, natuurlijk. Dan moest dat ook een beetje leuke manier benaderen. Maar een burgervader was niet zo blij met ons. Maar in ieder geval bedankt voor uw gefundeerde mening. Deze meneer gaat ook terug naar het zuiden. Je komt wat geld tekort, meneer. Alsjeblieft. Je komt wat geld tekort.
Ja, en nog 10 euro. Ik heb inmiddels een euro opgehaald. Maar het ziet er slecht uit voor mij. Ik denk dat ik één moet blijven. Ja, de kids helemaal terug naar het zuur. Nou, kijken wel. Ja, maar ja, de heeft toch al die bruin kleur, dus dat hoeft ook niet zo nodig met terug. Het is wat zund geschenen en wat wil ze nog meer. Hè? De kids volgens mij af en toe beter in Venlo zien dan helemaal in het zuur. De hersen gelegen. Goed, amuseer ik nog. En we zien hier ook weer de man met zijn been in het gips. En hij zingt het ook, hè. Daar is ze dan, daar is ze dan, daar is de nieuwe prins. De vaatsen die overal tussendoor fietsen. In dit geval met de rolstoel. Leuk gedaan, hè? Kijk eens, hé, wat prachtig. We zien alweer bij nummer 30 in de optocht, Snip en Urken. Het motto, het is ons gegeven, we zien niet oneven. Nee, zeker niet, hoor. 9 mannen, 9 vrouwen en 10 kinderen. Ze hebben ieder jaar weer evenveel plezier hier in de Venlose optocht. Ook ze zijn met bulkjes aan de slag gegaan. Ze hebben aardig wat bulkjes geplekt. Zeker op hun mutsjes. Op haar cupjes. En ze zijn altijd de laatste week nog bezig om de puntjes op de i te zetten. In dit geval de bulkjes op de i. Ze hebben allemaal een spiegeltje bezig, zodat de mensen even de kant ook kunnen kijken wie schoon ze allemaal zien. En zelfs een drank hebben ze netjes in aluminiumfolie ingepakt. Om zelfs van het blikje of het flesje van nog wat moois te maken. En alsof we het nog niet koud zat hebben, gaan we naar de Iced Tea toe met gans gek. Het is ons gegeven in de Iced Tea te mogen leven. Ja, die Iced Tea die zien steeds schaarster aan het weren. En nu tijdens de vastelovend kunnen ze er eindelijk van gewoon genieten. En de wagenbouwersgroep die al 4 jaar probeert steeds beter te gaan bouwen en natuurlijk ook steeds mooier. En wat ze dan gebouwd hebben, dat zien we hier nu in beeld. De kriezelt er kaal van, maar eigenlijk zou je er ook een beetje warm van moeten krijgen wie mooi het is. Allemaal nog jonge jongen die dit veel al voor de hobby doen. En een wagen met een knipduifje naar het milieu. En ook zij hebben een kleine ek ingestudeerd. Kijk maar eens. Op een nummer uit 1977 herken ik In Zaire. Daar hebben ze de ek op. Leuk.
Nou, kijk eens wie prachtig. Als ze dit als jongen al kunnen bouwen, dan belooft het nog heel veel voor de toekomst. Het bebuurt allemaal, hè. Intussen zien we een dansend kaartspel in beeld komen. Het zien de Metsoneers, vastelovensvereniging de Metsoneers. Een jonge, gezellige en vooral sportieve vereniging. Die eigenlijk een dansclub is. Hè. Ze hebben het kaartspel als basis gepakt. En ze gaan dus als dansend kaartspel door de optocht. En kijk eens, ze hebben een prachtig dansje ingestudeerd. Ik heb gisteren tijdens de Blierikse optocht een belofte gemaakt om nog even het trio, het dreespan te noemen. Het zien prinses Denise en de adjudanten Eliana en Madison, die dit jaar gekozen zijn als jeugdtrio of als jeugddreespan bij de Metsoneers. Lekker dansend door het leven, vrolijkheid alom en weer prachtig uitgedost in een kaartspel. Waarbij het vooral hechte troef is, zo te zien. Eerste predicaat Jokes Venlo's Vastelovens Café. Hocus pocus, Pilatus Klaas. En ik wil dat morgen iedereen in Venlo en een Jokers aan was. Nou, de hoogste gaat de microfoon onder te halen, dit was steeds te zoeken halen. Prachtig gedaan. Ze gaan ook nog het zuien. Maar ze zijn wel hele grote koffers bezig. Wat neemt gaan we mee naar het zuien? Dat wil ze jij niet weten wat er allemaal in zit. Jawel, anders vroeg ik het niet. Vieze onderboxen, handdoek, slippers. We blijven ook lang weg, we blijven lang weg. Hey, en Dick wist het allemaal vast aan het leggen. Ja. En we is al veel op de camera staan. Ja, de ganse optocht al. De ganse optocht al. Je bent de goede richting, hè? Naar het zuien en dan de achter links af en dan 3 keer rechts. Door achter links, 2 keer rechts, 3 keer rechts. Dat komt goed. Dat is goed. Oké, veel succes. Hier nogmaals aan wat dingetjes over het parkeren. Maximaal 2 uur parkeren. Nou, de mensen hier neer voor de kant die parkeren iets langer. Want in 2 uur krijgen we deze prachtige optocht natuurlijk niet gedraaid. Onze Indianenstam heet een super dreespan. En dan hebben we het over Genkaartgelach. Ze zien in een Indianenstam. Ze hadden eerst een andere slogan, maar daar hebben ze nog het uitroepen van ons, de vrienden van Dreespan 2018 bij de Vogelhut, veranderd in dit motto dus. Onze Indianenstam heeft een super Dreespan. Ja, dat is leuk hè, als 10 geleden opeens een Dreespan wordt uitgeroepen. Ja, we hadden het net al over die kaarten bij de Metsoneers. Deze groep heeft dus geen kaartgelach en is gebaseerd op het feit dat een aantal heren van deze groep al jaren op maandag uit kaarten, maar er feitelijk geen kaartgelach wordt. Alleen maar wat gerstenaat genuttigd en slapje alle hoed. Misschien dat die zich ook allemaal niet bij de echte naam noemen, die mensen van Gen Kaartgelach. Ze noemen zich Tak of Nol of Boonga of Pufty. En eigenlijk
Eigenlijk hadden ze nog een bus erbij willen hebben, een Alde VW-bus. Maar ja, daar kosten ze geen stalling voor krijgen. Dus die hebben ze maar weer verkocht. En tussendoor gaat nog een grote inloopkas. Is te koop voor belangstellenden. 26.000 vierkante meter. Venlo 674 jaar, ja dat wordt gevierd. Wat zus ik toch prachtig goed, jong. Dankjewel. Wat mooi gedaan werd dat gemaakt. Mijn tante. Die tante, en is dat die mevrouw die achter dich loopt? Ja. Zeg, wat heb je dat prachtig gemaakt? Dankjewel. Wat wilt je ons precies vertellen? Nou, behalve dat Venlo 674 jaar staat is. juist. En wij moeten dat op zijn minst gewoon vieren. Hè? Ja, Fluas en zijn vrouwke. Ja, hè? Ja. Maar wie heet dat kindje dan? Dat is het Schinkenmenke. Het Schinkenmenke, ja zeker. Ja, precies. De kinderen van het Schinkenmeer. Prachtig ziet het eruit hier. Heeft ze al een vuurwerk aan gehad? Ja. Dat kan ik me voorstellen. Daarom krijg je van nog wat extra aandacht, want we vinden het heel erg mooi hier. Heel mooi gedaan, dank u wel. Ja, dames en heren, toen is gekeken nog steeds naar de Venlose Jokersoptocht. En als we dit dan live op de buis brengen, dan snap je natuurlijk dat af en toe een gaat kan vallen. Dat huurt nou eenmaal bij een Jokersoptocht, zeggen we je altijd. Daarom krijg je van ons nog wat beelden heen vanaf de Aldemeert. Je kunt je zien hoeveel mensen er heen even de kant staan. Die allemaal gekomen zijn om even lekker naar de optocht te gaan kijken. En dan ook weer lekker naar alle cafés en waar dan ook in de binnenstad te verdwijnen. Om heerlijk de Vastelovens maandag te vieren in Venlo. Een maandag die ook landelijke aandacht heeft gekregen door die prachtige documentaire Noord-Zuid. En weer heeft dat er wel voor gezorgd dat heel veel mensen uit de rest van Nederland ook naar Venlo zijn gekomen om eens een keer dat gevoel van de Vasteloven hier in Venlo mee te maken. En wij als Umbro Venlo brengen de GHBJ toes. Niet alleen deze optocht natuurlijk, maar we hebben er al een aantal gehad en je gaat er ook nog een aantal zien.
We hebben inmiddels weer audio te pakken en we gaan verder met nummer 35 in de optocht. Joekskapel, Schots en Schijf. Ze zien met z'n 40, alle 40 op de wagen, een paar dames tot neven. En ze zien sinds dit jaar in het niet gestoken. Kijk maar eens wat een prachtige pekjes die aan hebben. Volgend jaar bestaan ze 4 keer 11 jaar. En dan gaan ze natuurlijk verschillende activiteiten organiseren. Daar zullen de mensen later veel meer over gaan huren. Wat wij nou in ieder geval gaan huren, zien de klanken van Joekskapel, Schots en Schijf. Joh. En dan komt de schoonste erop. Doe dat voor jou, jongens. Kijk even naar de camera. Kijk even, zeg maar. En je mag allemaal meedoen, dames en heren. Bij dit nummer is de bedoeling inderdaad dat we even door de kring gaan en weer terug. En een Duitse herder. Zal ik jetzt Deutsch reden, oder? Nee, dat is een Duitse Sint-Bernhard. Ik ben gewoon een Hollander en die scheupt zien ook Nederlands. Dus die is gewoon de fellow support. Maar goed ook toch? Die scheupt die luisteren met een hond niet. Dat is ook een probleem. Daarachter zien we een Sint-Bernhard lopen. En die Sint-Bernhard, die stonden er bekend, er staat die Joek om de nek hebben hangen. Hè? Als ze veel bewaren, want als ze te veel gezag gaan scholen, dan doen ze het niet. En door Hiel in de Veerten zien we aankomen de Losse Flodders. Een leuke naam, zeker als ze wets dat het eerst 2 aparte groepen waren die in dezelfde loerts bouwden. En ze lopen nu al 3 jaar mee in de verschillende optochten hier in de regio. De Losse Flodders
deed dat samen met No of Nooit. Samen bedachten ze al die 3 jaar dat ze meeliepen creatieve pakjes. En dit jaar hebben ze gekozen voor het motto: we duiken in het diepe. Ze zien gewoon bouwen ergens bij immers in de achtertuin. En zo zien al die creaties tot stand gekomen, maar die worden op een gegeven moment zo groot dat ze met een hijskraan als het ware over de hek in de achtertuin geteeld moesten weer, want ze gingen nimmer door de poort. En voor nummer 36 zien we hier nog even de korte. Vaats in beeld, die is lekker aan het Alde Teurten. Ik heb die teurten gewassen en gezweten gisteren. Ook weer een leuke weerspeling. Alde Teurten met Alde Teurten. Nadat ze in een achtertuin kloor waren, zien ze begonnen aan het maken van de grote wagen. Met maar liefst 100 pakken behangliem, 100 liter verf, 100 kilo karton, 150 kilo foam en 200 rollen tape. 600 kilo ijzer en ja, nog een half flessen bier. Is dit dus het eindresultaat wat hij straks ten Hogum komt. Dan heb ik het niet over deze kleine prachtige dingetjes die je genoeg al in beeld ziet. Maar op die grote wagens waar de watergod Neptunus op staat. Die wagen is met al die materialen gemaakt die ik ook net opnoemde. En daarmee duiken ze in het diepe op zoek naar eure schat. Och heren, wat een oude boek.
En zo wordt Hermhee dus nog eens een keer geëerd. Door 4 nep jokersleden. Maar wel heel eervol. Zullen ze het dan nog eindelijk hier voor onze camera vuur doen. De klok die lucht, de tijd die vlug. De 11e man komt in beeld. Mooie naam nog altijd voor een vastelovensvereniging. Iedereen die kent het natuurlijk wel. Het idee dat een titel met zichzelf vandoor gaat. Maar juist met de vastelovens zeggen ze, mag ze dat extra sterk mee. Sterker nog, tijdens de leukste dag van het ganse jaar hebben ze af en toe graag geen tijdsbesef. En ze hebben dat heel leuk gedaan, deze groep. Ze hebben achterop zo'n opdraai-dingetje. Daar draaien ze zichzelf af en toe mee op en dan hebben ze weer Joeks en Jan. Zo laten ze allemaal weer wie een kluksje lopen. En om het ganse compleet te maken hebben ze ook nog een liedje bezig. Gezongen door vele wielversjes. Laat vlug de tijd. Dan schiet het sunkje inkomen als je Nu draaien ze zich op. En dan kunnen ze weer tot tegenaan. in een flesje weer en alles goed. Op dit moment hebben ze een ander nummer bezig. Het tiende jaar dat ze meedoen. Dat betekent dat ze vorig jaar een jubeljaar hebben. Het einde van deze club trouwens, die maakt de vastelovend hier in Venlo niet mee. John die zit in Thailand. John, het is hem het even. Lekker bissen voor het leven. Met de groeten van de 11e man natuurlijk. Prachtig goed gevuurd ook. De ganse groep doet mee. Zit hier goed op de koude grond hier. De Aldemeert. Maakt er allemaal niks uit. Zo maakt ze de plezier bij de Venlose vastelovend. Prachtige kleier, prachtig thema en een prachtige ek. En zo maakt ze het zaakje compleet. En ik zie weer een paar vaatsen in beeld komen. Die een leuke interactie met het publiek hebben. Ik gewoon even meegenieten. Hieren, wat is er? Wat is er? Deze hebben ze ons gegeven. Ik zie nog spelen. De verkeerde noten. Daar kunnen ze niet meer spelen. Laat ik hem niks uit. Verkeerde noten, ja. Wat hadden het voor noten moeten zien? Wat hadden het voor noten moeten zien? Ja, muzieknoten denk ik. Ja, dat denk ik ook, ja. Volgende keer beter aan denken dan, hè? Ja. Wat is er aan de hand? Ja, ik zoek nog een paar mooie helpen uit. Ik hebben ze de laatste keer hebben ze me de helpen afgeknipt.
Ja, en dan zijn we eens een keer de box af. Ja, en moeten we dich helpen ermee? Ik heb zoveel keuze aan helpen, maar ik weet natuurlijk niet welke dat ik moet aanzetten. Eens even vragen, misschien wat hier misschien met de kant het Paul. Ik kan je misschien helpen. Ik zou nog een paar moeie helpen. Welk zou voor dicht passen, denk ik. Dat weet ik niet. Ik heb de vorige keer deze geprobeerd, maar daar hebben ze me de skier in gezet. Dat was natuurlijk niet zo handig. Nee, dat is heel handig, nee. Maar dan is wel een mooie help bij mij gebracht eigenlijk. Je kind is al met de box. Ja, je komt wel goed met wat hulp, hè? Ik hoop het wel, ja, dank u wel. Dames. Geven een moeie was lovend, hè? Ah, zeker. Ja. Maar je ziet een beetje de voele wasboete aan het hangen. Het hangt te lang. Het hangt al te lang boete. Ja, dit is echt de voele was dat je boete hangt dit keer, hè? Ja. Ja, dat hessen mij wel eens, hè? Soms moesten de voele was beter binnenhalen, maar ze van de familie Lensen haalden die hangen die vandaag boete. Het is een complete wasrood die we hier zien op dit moment. Kleine wasjes, grote wasjes. Geen probleem voor de familie Lensen. Ze zeggen gewoon, bij ons kind je ook volle was boete hangen. Op wat voor manier dan ook. Letterlijk of figuurlijk. Maar misschien per ongeluk, mijn wasmachine ging stuk. Maar ik had er geen erg in, want die dame kreeg steeds meer zin. Oh, misschien per ongeluk, mijn wasmachine ging stuk. Maar ik had er geen erg in, want die dame Intussen zien we de eerste reacties neer voor de kandel, over de optocht. En komen er ook weer een paar vaatsen aan. Het mooie is dat we dan even gewoon mobiel de heer kennen en gewoon vragen wat er precies aan de hand is. Verzout bij Bouten. Goeiedag. Hallo. Meneer, kun je even het bord naar de camera draaien? Ja. Vertel eens even, wat is hier aan de hand? Ik ben de beschermer van de beer van Steel. Ja. En we hebben de beer afgeleverd bij Bouten om dit te laten opfrissen, te revitaliseren. En wat hebben we nou meegemaakt? Ik ging hem gisteren halen, kreeg hem zo terug. Ja, dat is schandalig, hè? Dat is schandalig.
Scheisse, zoals ze zelf zegt, hè? Ja, die Kees hebben de naam niet mee, want buiten, dat links nog iets aan een groene kleur, het was een groene beer. Maar dat is het niet. Dat is gewoon Scheisse, is een witte wasbeer meegekregen. Morgen teruggegaan, dus ik stond er op de stoep. Een burgje op de deur met vastelovend gesloten. Kan ik met zo'n witte kiem op stap? Nou, dat is... niet het ergste. Alle muntjes waren eruit. Maar dat was niet allemaal kommer en kwel, want wat vond ik toch op de oprit? Ik zal het niet laten zien. Hé. Oh. En dan kreeg ze me echt niet mee aan het brommen. Nee, dat kan je niet voorstellen. Ik zit er mee. Maar daarom brom ik nu ook niet meer, want dan kon ik eigenlijk lekker opklippen. En zoeken we alles dan nog goed, hè? En alles kunnen we mooi in. Succes verder. Ene is voor een onecht getrouwd en een andere voor de echt. Veel blauw in de optocht. Alweer de blauwe zone die we hier in beeld zien. En allemaal als vaatsen, allemaal onaangekondigd. En dat maakt het leuk hier in de Venlose optocht. We kregen allemaal spontaan een idee, gewoon ermee de optocht in. En als het thema maar heikel genoeg is, dan kies je hetzelfde thema, maar dan iedere keer toch weer net even anders gebracht. Dat maakt het ontzettend leuk hier in Venlo. Ja, ze zien inderdaad al behoorlijk blauw. En hier zien we dan weer een Egyptisch thema komen. Het is ons gegeven 674 jaar terug was de Joeks al in Egypte te beleven. We hebben het dan over vriendengroep het Kumpwaal. 674 jaar bestaat Venlo. Maar als we dan terug in de tijd gaan, wie was het toen in Egypte? Nou, zo dus, wie deze uitvoeren. Er wordt in ieder geval vastelovend gevierd, zoals je ziet. En ze hebben ook een mooie wagen erbij gebouwd. Met de belangrijkste personen, de farao, Cleopatra aan de rechterkant door. En een akelige mummie. De typische figuren natuurlijk uit Egypte. Ze doen al voor de 4e keer mee in de Venlose optocht. We hadden net een beetje hagel en net ook weer het zonnetje en dan kreeg ze een regenboog. Maar deze dames hebben wel een hele mooie regenboog. Nog regent komt zonneschijn. Dat is waar geluk verborgen zal zien. Wat moet je gelukkig zien? We zijn heel gelukkig. Je strolt het ook helemaal uit, hè? En waar komt het geluk vandaan? Doeling. Waar komt het geluk vandaan? Wat vanmorgen al aan het schijnen was. Ja, dat maakt zich direct gelukkig, hè? Ja, heb je het gans teruggehaald in de optocht? Bijna. Klein beetje. Ja. Je hebt zo'n grote hoed op, daar wordt geen niet na van, hè? Ah, niks van gemerkt. Ik heb prachtige pakken, dames. Dit ziet er geweldig goed. Dit fleurt een optocht op, hè? En dan maar eens lekker dansen hier.
En terwijl ze verder gewoon... Meneer, wat ziet geen doen? Ik hoop dat ze mij eens helpen, handen is vast. Ja? Ik ben benieuwd. Dit gaat gebeuren. Wie laat dit jaar geen steek vallen? Waar gebeurt er? Stukje mini-acrobatiek in de optocht. Gaat het nog? Het gaat fantastisch. Gelukkig heb ik letters zat. Het letters zat. Kijk eens door. Hè? Over evenwicht gesproken. En dat doen ze al de ganse optocht door, hè? Doekskapel, nooit toes uit velden. Ze zijn er ook altijd bij, hè? Ja. En ze reiken ook altijd de kierskop uit. Dat doen ze op de zondag voor gekke morgen in Velden. En dit keer ging dit naar Herman Manus in het zand. Ze gaan nog ieder jaar een keer naar Koblenz, maar vandaag zijn ze naar Venlo gekomen. Dat is niet zo wiet. En het is misschien wel net zo leuk om hier weer zo'n lekker stukje muziek te maken. Deze dames mogen zich met recht de blikvangers van de optocht noemen. Kijk maar eens, hup, weer een blik gevangen. En ze hebben al heel wat te pakken gekregen, want die achter zit de ganse teur al wat blikjes vol. Leuk voor zonnemeetjes. Leuk dat je mij doet heen. En deze biljartvereniging heet Geen Keus. En dan wordt dat toch een beetje lastig biljarten, denk ik, hè? Maar volgens mij hebben ze dat al goed opgelost door wat anders te doen. Als er dan geen keus is, dan gaan ze maar gewoon wat anders doen. Zeg, wat is dat? Hallo, wat is dat? Geen keus? Alsjeblieft. Geen keus? We hebben geen keus. We moeten weg uit het wijshuis. En dan moeten we best wel een klein beetje van kretenpol. Ja, dat kan ik me voorstellen. Ja, maar wie gaat dat dan? Ja, moeilijk. We hebben het als woord, maar mijn collega's gaan even de kant, iedereen bij in kreten. Gelukkig maar. Uiteindelijk vind ik gewoon weer een stekje. Uiteindelijk gewoon weer wel een stekje vinden. Maar ik hoop dat je de juiste keus gaat maken. Ik hoop het ook, Paul. Ik hoop het ook. Wil ze me ook even krieten? Ja, zal ik even krieten? Ik ga even mee krieten. Even, moet ik er ook een krietgezicht bij trekken? Zo dan? Ja, echt een krietgezicht. Zeg, het komt wel goed hè jongens. Ze moeten er echt van krieten. Maar hopen dat het geen krokodillentronen zien. Ik heb dat beurtje te lezen. Dan stond ik op wissels gegeven. En de rest kreeg ik hier even niet mee. En geen toes waarschijnlijk ook niet. Wat ik hier wel mee kreeg, is dat we bij nummer 40 aangeland zien. Dat zien de neetnekken. Oh ja, daar zullen we toch nog even storen op het beurtje. Ja, de neetnekken, die hebben ook als thema Egypte. Ze lopen voor de derde keer mee in Venlo.
En ieder jaar is er bij jou een vast clubje dat alles regelt en organiseert. Tot in de puntjes proberen ze het uit te werken. De heren regelen in het clubje de wagen en de dames zorgen dat ze er allemaal weer prachtig uitzien. Het motto, we vieren het eeuwige leven, het is ook gegeven. We komen dit jaar uit Egypte. Ze gaan mee in de categorie wagen. Ze hebben ook een prachtige wagen, een echte oude Chevrolet. Met erop prachtige piramide. Met een dromedaris met een hele grote bult. En je ziet ook dat deze groep goed vertegenwoordigd is door kindjes. De oudste is alweer bijna 14 en de jongste is net geboren. Wie mooi is dat? Ze delen langs de kant ook keertjes uit, er staat op The Key of Life. Oftewel, je krijgt van ons het eeuwige leven. En ik mag ook allemaal een geweldige vastelovens wensen. Namelijk namens de Niet-Nekken. Dank u wel. Dans Marieke, dat kijk je allemaal mee. Dans de ganse nacht met me. Dans, dans, dans. Dans Marieke, dans de ganse nacht met me. Met mij alleen. Met mij alleen. Oh, met mij alleen. Ja, dus u bijna nog Egypte willen als ze dit gaan suus, maar ik denk dat we toch maar lekker heen blijven bij de Venlose vasteloven en genieten van de Egyptische sferen die hier de Niet-Nekken brachten. Ja, en als ze dan niet als Egypte neergeest, dan kunnen ze misschien gewoon als Venlose hippie de optocht beleven. En dat is wat deze meentjes doen. Gewoon terug in de tijd met het vuurfrontje van wat mij lijkt op een oude Volkswagen. Een oud Volkswagen busje, toch wel een beetje het symbool van de hippies. Als ze al ergens in rondreden, dan waren ze toren in. Prachtige pekjes aan met het peace-teken allemaal om. En een mevrouw heeft zelfs een beurtje omhangen en daar staat erop: ik was er ook in 1969. De tijd van de flower power. De tijd van de vrijheid. En die leed alweer wiet achter ons. De flower power team. Maar spreekt toch nog altijd heel veel mensen aan. Ja, Joekskapel Hulsel Henk die duidt dit jaar een open sollicitatie om de nieuwe Venlose revue te gaan
ja, misschien wel regisseren, maar in ieder geval erin mee mogen doen. Ze doen dus een open sollicitatie voor de revue van 2020. Er is door de schrijvers wel al bekendgemaakt dat de revue het verhoor gaat vertellen van Hulster Heinke, zeggen ze. Gaat Lottie Boermans het trumke houden? Of is deze rol weggelegd voor de hoergeit van dit jaar? Wordt er aandacht geschonken aan de Elfstedentocht van 1997, wie Hulster Heinke als enige op het ijs mag staan bij het keerpunt in Dokkum? Of wie gaat de regisseur de roemruchte wc-concerten van de Joekskapel uitbeelden? Het zijn zomaar een paar vragen die leven binnen Hulster Heinke. Maar eigenlijk is het allemaal Joeks en Jen. Ze maken gewoon een heerlijk stukje muziek. Nou, en als die revue van 2020 net zo gaat weren als die koddige muziek tegen zee gaan maken, dan komt dat helemaal goed. Zie, houden lekker op de kist en gewoon zo door, door de stroten. En hier staat er weer een heerlijk te dansen en te chansen. Nog juist op tijd in het zuur. Nog juist op tijd, hè? Nog juist. Ik heb me zo moeten huis. En verschrikkelijk! Wat loop je dan? Is het te goed? Ik kwam helemaal uit het westen, ja. Over de rivieren. Ik verschrikkelijk. Ik heb nog nooit zo... Maar je hebt zich echt wat te huisten. Maar de beste jong, de beste. Genieten. Doe het maar. Venlo. Zo staat, zo is er maar één. Zo is het. En beter kosten wil je het niet zeggen. Sorry, ik heb er een paar te veel gehad. En de andere zegt dan #MeToo. Ja, hebben we hem te pakken? Jazeker. Heer Veld, hè? Het kwartje Veld, jazeker. Ik hoor nog even nadenken. We hebben dat ook al in veel varianten teruggezien in diverse optochten. Maar hier in Venlo is het volgens mij de eerste keer dat we het zo zien over dat MeToo gebeuren. Staptafel Sint-Omerta is 43 in de optocht dit jaar. Dood en begraven, wie blieven door de optocht draven. Als je dat zo voor het eerst luurt, dan klinkt het een beetje luguber. Maar ze zeggen gewoon, als zien we later doet, onze geest zal altijd door de Venlose optocht waren. Zo zier zit vastelovend in ons DNA. Ze beelden dat uit middels de Dia del Muertos, de dag van de dooien. Natuurlijk vieren ze ook hier vastelovend. Ook al zullen ze er misschien later nimmer liefelijk bij zien. Het is wel heel mooi gemak.
Maar als ik ook eerlijk moet zeggen, dames en heren, dan lopen ik een beetje de koude rillingen over de rug als ik dit zie. Maar dat is wel heel moeilijk. Al in september begon met de pekjes en de attributen. En zie, we leveren er hartstikke veel lol aan. En weet je ook, in Dia de Muertos is trouwens een kleurrijke feestdag. En dit is oorspronkelijk bedoeld om de doeien te gedenken. En hier vandaag in Venlo is ze goed bedoeld om lekker met elkaar feest te vieren. En af en toe eens een beetje noord te denken over de sterfelijkheid van de mensheid. Stamtafel Sintermeert. En dan zien we hier de Fiemeliers in beeld. Fiemeliers die ook eerder jaar meedoen met de optocht in Blierik en ook in Venlo. In Blierik hebben ze gisteren de tweede prijs gehaald bij de wagens. Ze hebben dit jaar gekozen bij het maken van de pakken voor diversiteit in stoffen en details. Maar toch vormen ze een geheel. Ze beelden het steampunk uit. Steampunk dat speelt zich af in een tijdperk waar de stoomkracht de primaire krachtbron was. Met een industriële sfeer uit een tijd. DNT dus op de wagen. Ze hebben zich ook wat kleiner laten inspireren en dat met name bij de dames door het Victoriaanse tijdperk. Op dit moment zien ze volledig op stoom zo te zien. Maar er zal ook een moment komen, en misschien zien we dat dadelijk nog in beeld, dat ze heel even nodig hebben om op stoom te komen. Jeugdige Fiemeliers helpen steeds meer mee met allerlei werkzaamheden. Want het kost natuurlijk klauwen met tijd om zoiets moois te maken. Kijk, hier ziet je dat gebeuren. Er gaat een alarm af en hier langzaam huurt ze wat stoom komen. Hier langzaam komen hier de Fiemeliers op stoom. In vertroogde beelden. En dat doen we niet met de camera's, maar dat doen ze echt helemaal zelf. Is het op een tijd vanuit deze krachtbron genoeg energie te pakken om met elkaar vastelovend te vieren. Kijk, en daar gaan ze dan weer hier. Prachtig gedaan, Fiemeliers. Ik wens nog verder een schoon optocht. En al dat ijzer wat op de wagen is gebroekt, dat brengt je straks gewoon weer allemaal terug naar tijd en duivel. Want net als u is gebroekt aan muurtjes, aan schroefjes, aan wat dan ook, dat nu gedurende zien. Radeltjes, kettingsjes, gespen, knuip, van alles aan de pekjes, maar ook van alles aan de wagen. Het mooie is als een optocht even een beetje stagneert en de krijgt zo'n wagen in beeld, kun je dus op die gemaak even kijken naar alle dingen die door bewegen. Alle riddertjes die op en neer gewoon, die ronddraaien. En dan moeten ze allemaal toch maar met een beperkt aantal mannen bouwen. Knap dat ze het ieder jaar nog voor elkaar krijgen. Maar met al deze stoom hebben ze genoeg energie te pakken. Ook voor de komende jaren, vast en zeker.
Kwakergold in de test, nu nog de rest. Ik denk dat ik me dat even lot moet leggen. Meneer is het verhoor en alleen is het vertelling, want dan ga ik bezig. Meneer, kunt je nog één keer het verhoor nog niet beginnen? Ja, natuurlijk kan ik dat opnieuw beginnen. Sorry, ja, ik ben natuurlijk inspecteur van de belasting. En we zijn natuurlijk volop bezig met het opholen van het geld bij de vastelovensverenigingen. En bij de kwakers, die hadden natuurlijk kwakergold. Dat hebben we natuurlijk al geregeld. En dat dossier is laatst worden we hebben opgehold. En we zijn dus nu ook bezig om, trouwens mijn naam is Moorteneijer. Sorry, Moorteneijer van de afdeling Zeikdimpelneukerie. Ik zal het even op camera laten zien. Moorteneijer. Leuk verzonnen. Zeg, maar je mag ook niet populair hier in de opdracht dan. Ik zeg al, het is geen leuke job, maar aan de andere kant is, let op. Het moet gedaan weer, let op. Makkelijker kunnen we het niet maken. Kunnen we niet maken en het is ons vergeven. Heel leuk gedaan. Amuseer ook nog de opdracht. Kijk eens wat in een bonte stoet hier aankomt. 2 nummers hebben ze mogen noteren, nummer 44 en 46. Ja, ze pakken het dit jaar goed aan. Joekskapel och nee toch. Die wordt alleen maar groter en groter. En daarom lopen ze dit jaar in 2 groepen mee. Ze hebben een gezamenlijk motto. Moet geen rooien wat dat is. Natuurlijk, het is ons gegeven. Misschien ziet je al wat stickers tegengekomen van Ognetter, want die plekken zitten te pas en te onpas overal door de stad hier. De groep is dit jaar opgedeeld in een vriendengroep van ongeveer 50 man en een joekskapel van ongeveer 20 man. En de joekskapel die besteedt al aardig wat jurkjes, maar ze weer steeds groter en groter. Volgend jaar komen er weer nieuwe pakken, zeggen ze, maar deze pakken vind ik toch ook nog altijd best mooi. De meisjes allemaal in het mooie roze met blauw en de mannen in het blauw zelf. En op de wagen staat al de nieuwe toekomstige prins van het Prinsenverrooien in Venlo, Jeroen Zuidberg. Ze noemen hem de man met de grootste longen van Venlo. En dat is de man die de bas speelt, de typische bas van Ognetter. Dit zult je dadelijk nog wel een keer in beeld zien. Het grootste instrument bovenop de wagen. En we mogen nog even vermelden vandaag dat Janneke op de trompet dit jaar gaat trouwen met haar leefjongske Koen. En Koen speelt de dikke trom. Van harte alvast. Een mooie toekomst voor ook samen binnen en buiten de Joekskapel. De kabel heb ik al, nu nog de baan. Ja, en dat is nog maar de vraag of dat allemaal gerealiseerd gaat worden. De kabelbaan die Hertje Venlo kan verbinden met het parkeerterrein aan de kant van Blierik op het kazerneterrein. Weer wet. Hier in ieder geval was de kabel.
En vriendenclub de Vogelhut die gewoon dit jaar als trol doorleven. Dat is uw gegeven. Dit jaar lopen ze mee met 24 volwassenen en 6 kinderen. Maar uitbreiding is ook heel al geregeld. Jaden, Maya en Ties zijn net pas geboren. Maar je zult begrijpen dat die pas volgend jaar van de partij zien. En volgens mij zien het allemaal best aardige trollen dit jaar. Geen trollen wordt ze angstig voor hoeft ze weren. Joeksige trollen. Die nog energie zat hebben om nog een lekker dansje te doen. Op de Aldermeert. De Vogelhut dus. We zien intussen bijeengeklats. 54 mensen, waarvan alweer 10 kindjes. Ze willen een beetje kermis in Venlo. Als canapé draaien ze de ganse Vasteloven door. Ze hebben het een en ander geknutseld in het Oud Wijshuis. Alle peertjes en alle carouseltjes dus. Ze draaien mee op de moord van de muziek. Ze draaien rondjes. En ze hopen dat in het jaar dat Venlo 674 jaar bestaat, toch nog een beetje de kermis naar de stad gehaald wordt. Daarbij terugdenken aan de grote kermis die er was toen Venlo 650 jaar stad was. En het is inderdaad een bonte kermis die we hier zien. Ja, deze man spreekt we ook delen. Venlo neemt zien een eigen nood en Luurt Neurlers en Schefke varen. Doelend op het feit dat Schefke uit Brabant pleiten voor vrede met de Vastelovend. En de reactie in Den Haag was, ja, dat moet ik ook zelf maar allemaal regelen. Hier zit gewoon, nou ja, geen Neurler er niet over. Die regelen het inderdaad zelf hier in Venlo. We zien weer een grote wagen in beeld komen. Het is ons van harte gegeven. En het heeft weer iets te maken met een kaartspel. Maar de splintertjes die deze wagen gemaakt hebben en alweer voor de 19e keer present zijn in de optocht, die hebben er een eigen draai aan gegeven.
De wagen heeft helemaal gar niks te maken met het feit dat het als woensdag Valentijnsdag is. Nee, die hertjes die stammen gewoon allemaal af van het wonderlijke kaartspel. Ik noem een toepen, ik noem een hertenjagen, hertenjassen, noem maar op, noem maar op. Ze hadden vroeger een kroegbaas, dat was Puk, en die is met pensioen gegaan. En ze willen hem van harte bedanken met alles wat hij heeft betekend voor de Splinterkus. Vandoor een wagen gans in hertenstiel. Op de wagen zien we een grootse koning van de hertes. Helaas draait hij alleen maar rondjes en hij geeft er geen weg. En achter de koning zien we een prachtig kaartenkasteel. En dan neven stonden nog een paar jonkers oplettend neven de poort op wacht. Of liggen ze nog gewoon maar wat te luimen? Dat kan natuurlijk ook. Deze groep bouwt trouwens in de optochthal. Daar hadden we het eerder in de optochthal over. Dat is die hal waar ieder jaar ook geld voor wordt opgehaald om die hal nog bij jaren te kunnen realiseren. Maar als ze zoiets wat door uiteindelijk voor creatiehuis komen, dan moet zo'n hal natuurlijk niet gesloten worden. En achter de prachtige wagen ziet je de groep komen. Een hertelijke groep van de Splinterkes. En zelfs mensen neer de kant kregen af en toe een hertje op de plek. Mooi gedaan, Splinterkes. Oh, kijk door toch, dan zien ze toch weer de Kusmuurkus op nummer 50. Voor deze meisjes maken we vrij baan. Want inderdaad, de vrouwlu van de Kusmuurkus komen eraan. Het is ons toch gegeven, kijk ze kijken, een zo'n schoon kapel in onze optocht te mogen hebben. Dat schrijven ze trouwens zelf hier. Met 20 vrouwlu sterk maken ze lekker remi-demi. En volgend jaar bestaan ze toch alweer 11 jaar, hè? Maar voordat het zoiets is, spelen ze vandaag eerst nog even een lekker stukje schone muziek. De Kusmuurkus. Jongens, heb je hulp nodig? Ja, we moeten nog zien. Nog zien? En werkt dat ding niet meer? Nee, we hebben een te goedkoop kompas gekocht. Is het China besteld of zo? Ja, ik weet het niet meer hoe we het vanavond hebben. Ik geef nog een tientje meer, Roer, maar je bleef maar op de zaal. En je ziet, man, Suiker nog steeds niet gevonden. En de mensen die over de kant weten dat ook niet. Ergens anders hier, dat is het erg. Ja, dat is wel verschrikkelijk, ja. Maar Achter hem aanlopen en we zien hem nog niet. en dan stikt hij nog eens even pak staan. Dan,
Ik zou die kant op gewoon. Die kant denk ik, ja. Ja, die kant. En we moeten hier even wachten, want hier hebben een complete indianenstam hier voor de camera's. En onze cameraman staat er middenin. Dit is nummer 51, de sokkerkeurkes. Wij zien de stam plus T. Vroeger leerden ze het op school, hè? Aap, noot, mies en later had ze het over stam plus T. Maar ze bedoelen toch wat anders. Stam plus thee is gewoon lekker met elkaar in een stam zien en lekker wat thee drinken. Dat zien ze nou en doen. Eerst even een beetje oeleboelen en de joekstamtam uitvoeren. En dan lekker een tesketier of thee drinken. Het is maar net in welk stadsdeel ze horen, hè. Het ene stadsdeel drinkt thee, het andere thee. Leuk verzonnen door de sokkerkeurkes. En de jeugd van de sokkerkeurkes loopt nu voor de 4e keer mee. En dat is weer een klein gat in een optocht. Hallo, waar komen jullie vandaan? Hallo. Hi. Waar komen jullie vandaan? Ik kom uit China. En nu in Nederland? Mijn Nederlands is niet goed. Maar wel leuk, optocht? Is de optocht wel leuk? Sorry? Yeah, it's amazing. Yeah, we're happy to see this. Yeah. Did you ever seen something like this? No, never before. Have a lot of fun. Ja, ze komen van wie tegenwoordig om de optocht te zien, hè? Maar ja, het Venlo's dialect zou er nog niet gaan zijn. Maar dat komt vanzelf wel goed. In de 4e zien we alweer een lekkere Remy Denning aankomen. 3 dagen Tegenwoordig zien het er wel meer dan 3 dagen, denk ik. Joekskapel 3 dagen zullen een paar jaar het samenwerkingsverband op. Samen met de Flodderkast die er dadelijk achteraan komen.
En als ze dan de ganse club bijeentelt, dan zit ze op 154 man, vrouwen en blagen. Ze flaneren door de stroten van het stadje van lol en plezier. En het is door dit jaar gegeven om te ervaren wie het is om wie een prins de optocht te beleven. Met alle pracht en kool. Maar eerst even wat Remi Demi. En zo is ze dus inderdaad een grote groep te pakken als ze het examen volgt. Dan krijg je dus een combi tussen de Flodderkas en Joetskapel 3 dagen heerlijk flaneren door de Vellense stroot inderdaad. In dit geval via de Almeer door de Joerdenstroot. Dat is het punt waarop we hier de optocht stond te bekijken samen met ook Toes. Ik hoop dat we nog steeds een beetje kunnen amuseren Toes. Leuk dat je erbij ziet trouwens. Je kijkt nog Omroep Venlo. En als dan langzaam de hele grote groep voorbij is, komen we gewoon weer eens naar een promotieteam toe. Het heeft iets met een Oscar te maken. Jongens, hallo. Hallo. Oh, meetjes zie ik. Dag meetjes. Meneer. Wat heb je een Oscar bij, joh? Ja, we hebben een eerste Venlo's Oscar bij ons. Wat leuk. Ja, leuk hè? Ja, ja. De film is zo diep in het hart geraakt, dat verdient gewoon een Oscar. Ja. En vanavond om 6 uur hebben we dus de prijsuitreiking. Dus Lex, als ze dit huurt en de rest, komen! We staan klaar! Superleuk als je erbij zult kunnen zien. Weer wet, weer wet. En het circus gaat verder heen. Wat een circus. 24 volwassen mensen en 11 kinderen. Het circus, oftewel het theater van de Vastelovend. En dat doen ze hier met een luxige knipoog. We hebben het over de paradepeertjes. Een echte circus staat voorop. En dan ziet je een echte circus-act uitgevoerd worden. De dames als elegante assistenten, dieren en een aantal jongens als krachtpasser en nog een aantal nieuwkes die door de hoepel kunnen springen. Nou, dat krijgen we misschien nog wel te zien. Hij amuseert zich zeker op dat peertje. Leef Jokersen, de paradepeertjes presenteren we op. Waard Eindcircus, Waard Eindcircus. Het kleintjes die rennen door de Filipijnenzaal. Ze rennen hier door de team. De voorhand is een stiepje van de
applaus even de kant inderdaad voor het grote circus van de paradebeertjes. Niks is uit te veel. Gewaagde stunts werden hier gewoon op de stroot uitgevoerd. Terwijl we de laatste krachtpatser nog door het beeld zo gegaan, hebben we hier een eenzame prinsengarde te pakken. Hier ook één extra garde bezig. En daarmee kunnen we toch al langzaam aankondigen dat de echte prinsengarde al langzaam in zicht komen. We zitten bij nummer 54. En in het totaal hebben we in deze optocht 62 nummertjes. Nu gaan we langzaam gewoon spreken van de finale van de optocht. En ik kan ook vertellen, er komt nog van allerlei moois aan. Zo kan ik ook misschien alvast de naam noemen van de groep die zo dadelijk in beeld gaat komen. En dat is Boeit Niet. Dat is een begrip hier in de regio. En die zullen ook dit jaar al onze verwachtingen weer hoormaken. Maar dat dadelijk, eerst even een gaat.
Ja, ik zei dat, dames en heren. Nummer 55, vriendengroep Boeit Niet. Het is een groep van ongeveer 30 volwassenen en 6 kinderen. En ja, al jarenlang grote optochtwagens. Maar dit jaar hebben ze gekozen voor 3 wagens. Hier verderop zien we een rups. Had je vast en zeker wel herkend. En dat is het begin van iets wat ze uitbeelden dit jaar. Ze zien eigenlijk een grote zwerm insecten die het publiek komen vermaken. Dadelijk zult je allerlei creaties zien van insecten. De kleinkinderen, die zien verkleed als motjes of als luusjes. En die delen de beurtjes uit met teksten als sokker en luus. Waarbij de bijbehurende insecten dan op afkomen. En dat zien dan de mieren en de lieve heersbeestjes. En dan komen er dadelijk nog 2 wagens. Maar dat zal ik ook vertellen als die in beeld komen. Hier ziet je deze prachtige rups. Gemak in uw eigen bouwhal in velden, waar ze een oorsprong hebben. En de eerste optocht die ze altijd ook lopen is de gekke maandagsoptocht in velden. Maar gelukkig lopen ze ook hier in Venlo mee, zodat een nog groter publiek kan genieten van deze unieke, prachtige creaties. Kijk maar eens goed. Want ik denk dat je hier ogen tekort komt. Hier ziet je de vlindertjes al gracieus dansen. Waarna we weer een akelig insect zien. Ze hebben vandaag ook alle tijd om zich in alle pracht te laten zien. En je ziet het ook neer van de kant. Prachtige reacties van de mensen. Intussen komt langzaam een tweede wagen in beeld. En dat beeld een springhaan uit. Voor al dit moois hebben ze natuurlijk best een lange bouwtijd nodig. En die hebben ze dan ook. Ze beginnen al op het tijd, zodat ze inderdaad al deze creaties kunnen maken. Ze hopen dan zelf ook dit jaar een soort record te vestigen met lengte in de optocht. Ze schatten zelf dat het zo'n 60 meter alleen al aan boeitniet is. Volgend jaar trouwens vieren ze 111, ik wil zeggen, maar het is 11 jaar bestaan natuurlijk. Wagenbouwersgenootschap boeit niet. Ja, dat zal ze ook maar niks seks zien, hè. Ieder jaar een beetje plat getrapt weer. Of door een vlegenmapper geplette weer. Is ook niet leuk om een insect te zien.
En dan zien we intussen ook de derde wagen nog. Dat is een grote spin die een marionette prinsenpupke vast heeft om aan te geven wat voor gekte er eigenlijk heerst. En zo hebben we het complete pleetje van Boeit Niet in beeld gehad. En die gekte die wordt nog eens ondersteund door het nummer Gekke Mensen van Needoet Lottum. In de vierde komt de laatste Joekskapel van deze optocht aanzetten. Joekskapel de Mootworm. Wie weer wijskinder hebben ze als motto. Zie ik hier nog concurrentie in beeld? Hallo? Ja, ik zie ik hier nog concurrentie in beeld? Ja, dat is maar hier is echt druk nog wat zie je, deel 2 zien we mee bezig. Er zijn zoveel verhalen en echt, de schele wazen hebben ze vergeten op te nemen vorig jaar. En nu hebben we dat wel op live vastgenomen. En kijk maar, het is record nummer 1 en hij is onze interviewster. Ja, wat best ik van schele wazen op het nemen? Ja, nou ik zal ook vertellen, hè. Wij zoeken gewoon de 3 ideale prinsessen. En dat is al gevonden? Dat is toch een tijd dat het voorbij moet gewoon, hè. Dat dus gewoon vrouwen ook in Venlo gewoon 3 dagen te macht griepen, hè. Want eigenlijk is het een keer gebeuren, hè? Ja. En weet ze, ik zal nog zeggen, hè. Als de Lehman Brothers, de Lehman Sisters hadden geheten, waren ze niet failliet gegaan. Dus wij kunnen dat best als vrouwen. Zeg maar, kijk eens achter dich. Zuster door die 3 dames staan. Joke's toekomst, dat zien al 3 vrouwen. Dus het is al waarheid. We moeten nou wel in een moment leven, hè? Precies. Ik kon ze even voorstellen, die 3 dames van Joke's toekomst. En ook wens ik nog veel succes met opnemen. Want ja, wat ze al aankondigt, ja, dat is misschien toekomst voor gewoon Joke's, maar Joke's toekomst zelf, de jeugd van Joke's, die hebben het dit jaar gepresteerd om een dreespan te hebben met dames. Dat is prinses Sophie de Eerste, samen met uw adjudanten Lin en Maaike. En kijk eens wat die er een lol in hebben. En weer werd zit dadelijk de grote vos Joekjes er net op zelf wel van, hé, dat is een goed idee. Dat gaan we eens een keer bij Joke's doen. Ik weet zeker dat er door mij in ieder geval weer een hele hoop PR kan beleven. Vooralsnog dus Joke's toekomst met een vrouwelijk dreespan. Alle 3 dames zitten op het Vaderwas College. Ze
28 januari jongsleden uitgekomen. En sindsdien vieren ze feest, hebben ze lol. Een geweldig clubje. Tegenwoordig officieel onderdeel van Jokers. Tussen zien we in beeld muziekkorps Vader was, opgericht in 1997. Lekker met wat Remi-Demi in de optocht. Ze hebben namelijk een percussiegroep, die huurt genoeg, maar ze hebben ook nog een braasband. En die zal vast en zeker dadelijk gaan spelen. Heerlijke klanken van muziekkorps Vader was. En ik zei het al, we naderen het in van de optocht. De man die net de optocht nog opende, ceremoniemeester Bram Holla, die is intussen op de roodswagen geklommen, waar we de ganse rood van 11 van Jokers bij elkaar zien. En de rood van 11, dat zien voornamelijk voorzitters van de diverse commissies binnen Jokers. Zoals bijvoorbeeld de AZ-commissie, Algemene Zaken, de PNP, de JK en de TC, de Technische Commissie. En de rood van 11 die wordt natuurlijk aangevuurd door Vos Joekjes de 11e. En hier Roel Versleijen gans bovenop de wagen stijten. En hij is altijd verantwoordelijk voor ieder jaar het nieuwe dreespan. Wij bouwen aan onze muzikale toekomst. Dan hebben we het over de Koninklijke Fanfare. De kinderen van het jeugdorkest hebben dit jaar een eigen fanfarepet gemaakt. En dat hebben ze gedaan tijdens de jaarlijkse Cecilia. En nu kunnen ze die pet eindelijk laten zien aan de mensen even de kant. En ook aan de mensen thuis voor de televisie. Ze bouwen inderdaad aan hun muzikale toekomst. 28 kinderen zijn inmiddels lid van het jeugdorkest. En achter de jeugd van de fanfare komt natuurlijk de grote Koninklijke Fanfare. Bestaat inmiddels 168 jaar. Ze luisteren diverse evenementen op in de stad en organiseren ook ieder jaar een eigen bromsconcert en een speciaal kinderconcert.
En door die projecten zoals Samen Treuten op de Venlose basisscholen realiseren ze ook dat er een jeugdorkest is dat we net zogen. Ze repeteren trouwens iedere donderdag in het Altwijshoes. En voordat we de ganse wagen met een hoerigheid in beeld kregen, loopt er nog natuurlijk de Prinsengarde voor. Die stonden hier ook voor op de wagen al met een paar man. En dan zien we aan het eind van de optocht gekomen. Ons een hoerigheid van het raceband 2018. Herm de Eerste met zijn adjudanten Roel Wiene en Wim Raamakers. Zij hebben de ganse optocht aan zich voorbij zien trekken. Zij hebben waarschijnlijk net zo hard genoten als wij allemaal. Heen even de kant en ook G-toes op de televisie. Maar hij geniet al sinds een hofbal in volle teugen van het Prinsen. Nooit meer gedacht aan het suweren, zei je zelf ooit. En uiteindelijk is het dan toch zoiets. Mug hij gewoon als hoerigheid. Herm Polks met zijn 2 adjudanten dus. Geniet ervan jongens. Want dit is ook een dag. Samen maken we de vasteloven. Samen zien we Venlo. Samen nog zien we Venlo. Samen nog zien we de vasteloven. Dag allemaal. Lieve de vasteloven. Lieve Venlo. Dank u wel, dank u wel. Dank u wel, zit Herm Polks. En dat zeggen we ook tegen oog, beste kijkers. Dit was live vanuit de Venlose binnenstad op Vastelovensmaandag. De Venlose optocht van Jokes. We hopen dat je genoten hebt, net als ons. En je ziet, langzaam kon de dranghek aan de kant en kan het gebeuren Noordenoptocht gaan plaatsvinden. Bedankt voor het kijken. Wie zien de volgende keer.